75% van kinderen die kanker overleven, hebben er nog last van. Dit zei Ritesh Matabadal afgelopen donderdag bij een workshop Kanker bij Kinderen in het EFS College COVAP. De workshop was bedoeld om COVAP-studenten inzicht te geven in de genezing van kanker bij kinderen en ook hoe de behandeling effect hebben op de kwaliteit van het leven. Matabadal gaf aan dat de klachten die kinderen ervaren na genezing gezien kunnen worden als gezondheidsproblemen vanwege problemen binnen verschillende orgaansystemen. Psychosociale klachten die erbij komen. En dat beïnvloedt allemaal de kwaliteit van leven. En ook kinderen die kanker hebben doorgemaakt hebben ook een verhoogde kans om vroegtijdig te overlijden. De kans is ongeveer 6 tot 10 keer groter dan de algemene groep. En het blijkt ook dat kinderen van, of ja, de volwassenen van ongeveer 30 jaar aan dingen overlijden die eigenlijk voorkomen bij 60+. Dus dat je die aandoeningen van de 60+ op veel jongere leeftijd al krijgt. Matabadal gaf ook een presentatie over de wijze waarop kanker zich weer kan ontwikkelen na de genezing. Hij zei dat het kan gebeuren dat mensen die in hun kinderjaren genezen zijn van kanker, in hun volwassen jaren er weer mee geconfronteerd kunnen worden. Of dat hij verder gaat, die cellen die over zijn leven die zich weer vermenigvuldigen. Dat is vaak in de eerste 10, 15 jaar zorgt dat ervoor dat kinderen komen, dat volwassenen komen te overlijden. Daarna komen er andere dingen erbij. Tweede kankers die ontstaan, dus die rode lijn hier. Maar ook wel hartziekte, longproblemen en nog andere dingen die gedelemeerd zijn voorgemaakt. De workshop had ook dat doel om de studenten van COVAP een beeld te geven over de begeleiding en zorg van kinderen die leven met kanker en hun familieomgeving.